Goedemiddag, ik ben Frans Sterken uit Leiderdorp. Het is goed om hier in Rotterdam te zijn tussen allemaal gelijkgestemde en oude poëziebusgenoten. Ik draag vanmiddag het gedicht voor Amigo. Er zijn dagen dat je ver moet gaan voor een ontmoeting met een vriend, een die al jaren op je wacht. Samen landen in de stegen van deze stad, wandelen zonder de wijzers op de klokken, over de plaza's tot daar waar de poorten staan. Een rondgang door wijken en parken, langs bar en theater, de statuur van koningen en helden, de dichters in standbeeld en geschrift. Alsof het van een hogere orde is, zweven boven de daken en koepels tot het late lichte avond inluidt. Even rust, als in de verte het gebergte in zachte zon nog schijnt op de toppen, bedekt met een rand van sneeuw. De geur opschuiven van deze stad, dit losse leven op het lijf geschreven tot diep in de nacht, de glans in de glazen. Hoe het ons vleugels geeft. Dank u wel.